Binnenbeen op de plek houden. Juist, een beetje naar binnen laten kijken, Laura. Binnenbeen bij binnenbeen. Je moeder gaat recht zitten als je een beetje naar binnen komt. Ja? Met je bovenlichaam ga je terugdraaien. Met je bovenlichaam stel je heel naar links, dan ga je lichaam helemaal naar rechts zitten hangen. En dan wil je naar rechts, dan hangt heel je lichaam naar links. Probeer midden boven je paard te blijven. Oh, even door aan de twee handen, Jacqueline, dat hij niet daar om die uit kan dribbelen is. Nog iets eronder aan die kant. Blijf je even voor, te kijken of je nog iets meer op kunt rollen aan de voorkant. Juist, goed zo, Margreet. Beetje je hand door blijven, zodat die los blijft. Nog ietsje ronder, Annika. Nog ietsje ronder. Ja, sluit hem daar maar op en dan nog een beetje meer de binnenkant heen. Juist, nog een beetje ronder en iets meer de binnenkant nog heen. Juist, Annika, super. Net even nog meer de binnenkant in, want dan blijft hij nog een beetje hangen. Voel je? Dan ben je rechtsbeen nog even een beetje eraf te tikken. En dan zelf goed recht blijven zitten. Elleboog wat meer aan je lichaam houden. Juist, goed zo, Laura. Rieke is ook gewoon wat onervaren. Die loopt nu al een tijdje in de lessen rondheen. Een tijdje op, ziek geweest. Een tik op zijn been gehad en eigenlijk kreupel geslagen. Maar heel goed met je benen rijden. Ja? En de handen wel gebruiken, maar wees gewoon heel duidelijk. En blijf gewoon volhouden, ook als iets niet lukt. Ja? Je voelt wel of je heel makkelijk naar die hand. Ja, heel goed. Maar je moet gewoon in de bochtjes niet tegen gaan halen. Met je been eraf tikken gelijk. Beetje loslaten. Vooral niet tegentrek zitten. Ja? Want dan houdt een paard op één kant vast en je gaat vast zitten houden. Je gaat terug zitten trekken en dan weet je al wat je gaat doen. Vast te pakken. Denk dan maar gewoon rechteurteugel iets meer erbij. Als stukjes je linkerkant gewoon een keer wat naar voren. Dat je niet aan je linkerteugel blijft zitten. Ja, is goed zo, Jacqueline. Je mag een beetje ronddrukken in de stappen. Een beetje hand breed en een beetje naar beneden drukken. Wel opletten dat je niet je onderarmen strak zet. Dus wel los blijven. Maar even een klein beetje meer door.